slime. Wow! Nu ben ik toch wel benieuwd hoor. 3, 2, 1. Wow! Lukt het? Ja. Ja. Wow, crunchy. Kijk. Nu gaan we er eens in met onze vingertjes. Als dat goed gaat. Dat gaat niet zo heel goed. Nee. Nee. Oké, en is die stretchy? Ik denk het wel, dat is oplekt. Eens kijken. Oeh, ja. En hoeveel punten geef jij deze slime? 5 op 10. De tweede is een banaan. Oeh, wat ben je sterk? En nu mengen. Oh, dat voelt fijn. Dat is vies. Dat voelt ook lekker zachter. Ja, is die De andere zachter? was hard. Oké. Deze is lekker zacht dan. Ja. Wat vind je van deze slime? Ja, mooi. Een beetje. Ja. Nee. Doe eens met de vingertjes. Oh, die plakt helemaal. Ja. Ja. Punten op 10 ga je deze geven met de banaan. 7 op 10. Een 7 op 10. Naar de volgende. De laatste is choco. Oh, ik ben benieuwd. Lijkt op dro of zo. Op droog. Ja. Wel lekker. Ja, ruikt lekker hè. Wow, choco in slime. Dat is mijn hand op wel. Wat denk je van deze slime? Geen idee. Geen idee? Oh. Na. Ik ben niet lekker aan bakken. Vuile handen. Oei, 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 oei. Slijm voelt raar. Ja? Ik denk dat ik een 1 ga geven met 10. Oei, hoe voelt de slime? Raar. Hoezo raar? Ja, dat die zo meer aan elkaar plakken. Oei, valt de slime uit elkaar? Ja. Oh. Oh ja, ik zie het. Hij valt helemaal uit elkaar. Kijk dan. Oh. Dit is vies slime nu. Maar ik moet wel zeggen, het ruikt wel lekker. Ja, dat moet ik ook wel zeggen. Ja. Met de vingers? Oh, dat lukt niet met de vingers. Nee. Ja. Hoeveel puntjes geven wij deze slime? 3 op 10. Een 3 op 10. Dit was het niet, hè? Nee. Met choco. Nee. Wil je nog meer gekke dingen in slime zien? Laat het ons dan even weten en geven. Duimpje omhoog! En wij zijn er vandoor.